Als Sweco staan we bouwheren bij tijdens al de fasen van een bouwproces. We noemen dat de full lifecycle van buildings. De planningfase is de eerste en bepaalde conceptfase van een project. Het is deze fase dat we de haalbaarheid van een project gaan onderzoeken en via ontwerpend onderzoek een wervend en gedragen ruimtelijk kader en ontwikkelingsstrategie voor het project ontwerpen. En belangrijk daarbij voor ons is steeds het creëren van ruimtelijke kwaliteit en maatschappelijke meerwaarde. Maar het is ook in deze fase dat er ook nog de meeste onzekerheid bestaat over het welslagen en de impact van een project. En Sweco wenst en is een partner voor de klant voor het uitzetten en bewaken van dat kritisch pad van een project. En met onze geïntegreerde multidisciplinaire aanpak als grote troef overzien we die toenemende complexiteit, leggen we de verbindingen tussen ontwerp, proces en technische verdiepingen en denken we al van bij het begin mee na met de klant over risico's en opportuniteiten. En zo ontwerpen we integrale oplossingen voor veelal complexe uitdagingen. Met de doelstellingen en ambities van het project als leidraad start een geolied ontwerpproces. We begeleiden onze klant in de verschillende ontwerpfases naar een sterk ontwerp met maximale inbreng van alle stakeholders. Hierbij gaan innovatieve en projectspecifieke oplossingen hand in hand met de opgedane ontwerpervaringen uit een breed scala aan referenties. Door alle disciplines in huis aan te bieden, verzekeren we ons van een grote realiteitszin van onze voorstellen gedurende het hele traject en kunnen we de doelstellingen die alle disciplines raken ook maximaal waarmaken. Hierbij denken we bijvoorbeeld aan zaken zoals budgetbeheersing en planning, beleving, identiteit en zeker ook duurzaamheid. Om van ontwerp tot realisatie te komen is het bekomen van een omgevingsvergunning essentieel. Om deze processen vlotter te laten verlopen hebben wij het Sweco-loket opgericht. Het Sweco-loket is een intern expertisecentrum rond vergunningen dat klanten begeleidt in vlotte omgevingsvergunningsprocessen aan de hand van digitale tools, omgevingsexperten en heel veel achterliggende data. Op deze manier werken we samen naar de volgende stap richting uitvoering. Dus ook in de fase uitvoering gaan we bij het Sweco eigenlijk de klant maximaal proberen te ontzorgen. Projecten worden steeds complexer. Er is regelgeving die continu verandert, waardoor het nodig is om met de nodige expertise eigenlijk de bouwheer te kunnen ondersteunen gedurende heel dat uitvoeringstraject. We zien ook heel vaak dat er extra opdrachten nog nodig zijn om eigenlijk de bouw tot een goed einde te gaan brengen. En daar kunnen we als Sweco met die allround expertise eigenlijk wel de nodige antwoorden op geven. Gebouwen worden gebouwd om te gebruiken. Dat is dus de exploitatiefase die het belangrijkste moment is van het gebouw. Het gebouw moet comfort bieden, maar vandaag moet het ook aan een hele hoop regelgeving voldoen en het moet energetisch performant zijn. Om dat allemaal samen te kunnen realiseren, is dat eigenlijk een belangrijke uitdaging. En daar zien we dat vandaag die invulling niet makkelijk is. En wij kunnen bouwheren begeleiden aan de hand van digitale tools om dat beter te doen. Zo hebben we MPC, Model Predictive Control, waarmee dat we de energiehuishouding van een gebouw veel kunnen verbeteren. 20, 30, 40% energiebesparing en dus ook CO2-besparing. Hetgeen natuurlijk voor de rit naar 0 CO2 erg belangrijk is. Maar anderzijds is het ook de documentatie van gebouwen. We hebben een digital twin oplossing die door Sweco zelf ontwikkeld werd, Twinfinity, waarbij dat we de bouwheer een dashboard kunnen geven waarmee hij zijn gebouw kan zien in BIM, toegang heeft tot al de technische attributen van het gebouw, maar tegelijkertijd ook parameters kan opvolgen, onderhoudsopvolging kan doen en issue management kan realiseren. Dus daar komt eigenlijk alles samen wat we van een gebouw willen weten en hoe dat we dat kunnen opvolgen in Twinfinity.